Het waarbrug nou, hier is Tjitske Wiebenga. Een goeiemorgen. Het is het volop winters, met een matige en vrij krachtige eerste wien en een maximumtemperatuur van 0 tot min 2 graden. Het viel wel een stuk kouder aan, maar de zinnen is er volop bij. Ik ben Remco Gebrandi, ik woon hier in Watsijn en 2 keer in de week pak ik 's morgens de auto en dan rijd ik naar het strandje van de Indiek om lekker het wetter in te gaan. Nou pakken de meeste mensen, maar dit waar de redens uit het vet en dan pak je de zwembroek van de wasline. Ja, ik vind beide hartstikke leuk, maar zeker het zwemmen, dat is toch wel heel bijzonder. Maar dit waar dat wat kouder wordt, het is een heel bijzonder gevoel dat je het wetter ingaat en er dan weer uitkomen. Maar wist net verschrikkelijk koud? Nou, zo nou is het buiten niet koud, dan is het vooral zaak om net al te lang in het wetter te bloemen. In principe denk ik dat het wel wat mooi valt. Het is vooral dat je merkt dat als je eruit komt, heb je een soort energie. En als je erin zit en je merkt van dat wetter, ja, dat viel natuurlijk voor mij gewoon koud aan. En toch dat je dan, door die focus op die ademhaling te houden, lit je op een bepaald moment in het wetter lekker zakje. En dan kom je eigenlijk soort van helemaal tot rust. En het is een heel bijzonder gevoel dat je hier, terwijl het hartstikke koud is buiten, het wetter is vrij fris, dat je toch op een bepaald moment in het wetter zit en denken, ja, maar ik kijk het helemaal net koud. Ja, dat is wel een heel bijzonder gevoel. Hoe koud is het? Nou, het valt bij mij. Het valt bij mij. Nee, het is buiten kouder dan in het wetter. Hoe lang was het vol? Nou, ik vind het mooi wist. Hoe lang is er hier zitten? Nou haast 2 minuten erop zitten, denk ik. Nou, lekker eruit. Je krijgt echt een soort kick van als je dat wetter weer uitkomt. En ja, ik vind het vooral een heel bijzonder gevoel dat als je in het wetter zit, dat ik al is het koud, ik al waait het hut, ik al ruimt het een beetje, maar op een bepaald moment kom je in je eigen rust, terug die ademhaling. En ja, dat is een heel bijzonder gevoel. Waarom was deze oefening nou? Dit is vooral om de terugbloeding in mijn lichaam weer wat op gang te brengen. Zeker in de voeten, de hand. Nou, als je in het wetter zit, al het bloed gaat voornamelijk hierin. En dan, dan is het nou zaak om dat weer een beetje, eigenlijk, niet met zo'n natuurlijke manier toch weer wat op gang te brengen. En dan hoor ik weer maar nog. Ja. Maar vind je het lekker? Ja, hartstikke lekker. Ja, het is prachtig. En dan maar gauw warm worden. Kopje thee erbij. Lekker. Hoi. Hoi. Hoi.